Hallo allemaal, dit is alweer het 19e journaaltje. Sinterklaas is juist binnen en de kerstmis is zijn koffers al in het pakje. En hij is het 5e seizoen losgebarsten. Kom maar op, zou ik zeggen. Milestone komt deze maand met Frans Kronenberg, Cartouche, Marleen Rutte, Maastrichter vastelavondsfeestjes, Spik en Span, W3 en Zeeshoem. Wij hebben nog andere muziek en clipjes en zoomie. Frans Kronenberg geniet van het leven. Geniet met volle teugen, geluk moest de preuven zo dik en zo goed als de kind. Neem het en geef het, beleef het intens. Heb het glas in die lied, waarom zoutste ook niet, wat morgen is wit toch geen mens. Cartouche maakt vastelavondsfrun. Straight in a bunch. Zoeken moest vriendschap tot stand. Eensgezindheid die mag er ons die samengebracht. Vastelavond maakt vriend, brengt ons samen en verbindt. Dit grenzeloos geschenk is ons gegeven. Samen aan die vriendschap leven, samen in die vriendschap leven, door de vastelavondkamerij voor het leven. Maastrichter vastelavondsfeestjes met als eerste plaats Roger Villeroy. Spik en Span zenuwzuiver. De kastelein van ons wordt pleiten, in Spaanse zon en zweten, en sloot met vastelavond het café. Ik zag dat kent ze toch niet maken, dit dagje zo voor zaken, de sleutel por favor, hij zag oké. Het ganse dorp is samen nu de baas, en we noemen het Costa Nada aan de Maas. We kunnen bestellen wat we willen, want iedereen is hier de kastelein. W3 houden zich vast. Hou me vast, loop niet los, want het past erin. En zo dansen we door het heuvelland. Hou me vast, loop niet los, er zit muziek in. En we fluiten een lied met losse hand. We doen er even net zo snel. Aan de heen is aan de Maas. We dansen heen en door. Alle bloemen doen het gras. De rest blijft even groen. Zeeshoem is naar de Schaftgate. Ich trof een Mädchen, ze bleef maar loeren, sprak mich an, ich find dich leuk. Graag een pieper van neus tot oren, wie ze zag, kom eens op bezoek. Ik ben een vlegel, een achterreker, een vlegel, een bovivant. Een mens getrouwen zal haar berouwen, toch geloof ik ze achterna. Paul Weling heeft op een stoel gezeten. Kerkels werd gesprochen, je moet je kaltjes aan. Dit lang gepreed, maar goed en jut is af voor nieuwe dag. We zenden op eenmaal de kuttel op de stoel en stoor. Dat
kan alleen maar zo bij Joost Kerk gaan. De jebetjoes geschreven, dat vingen weer normaal. Het vele van de zachtigheid, dat is zo stram ja. Dat is goed, dat is prima, dat is klasse. Bij Joost Kerk gaan. Het zit op een champagne met Ramalasse. Ons plat, dat bliet bestaan. Een kumpje kroeselen, dat klinkt toch schön. Zo wie een vlamme teppich op een wiesje bun. Een kumpje kroeselen, dat klinkt toch schön. Zo wie een vlamme teppich op een wiesje bun. Het Kirchenstad, dat is bekend voor Heibes Mexico. Me moelde en bezengde in de put en op verklo. Me vengde bij de Zarenswies en in de dictionair. Van lieve jongen Moeliaan beslekt wie toch de prayer. Sharon Harold zette de boel op de kop en meersen. Het ganse land staat in het rot. Changeneert zich geel en groen. De euro heeft ons flink geklot. Geef de Grieken nog een extra steun. En kupselige kretsje bier. Van die accents vergeet die gut plezier. Maar is het vaste lovensteen. Deze is weg, als er de vliet, als in de burger Wienerweg. Maak ik me niet druk en geef me een been. De Chantal. Er hing bij ons al jarenlang een kalender op de gang. Daar schreven weer de datums in, hoe de fiesjes heuvel zijn. Is in de stad een braderie, nu luistert mich, ik ben erbij. Ja, hier in Limburg is dat zwaar, dat is altijd waar het te doen. Als in Limburg het te doen is, dan ben ik van de partie. Met mijn vriend Jan het bevestigd, hoort daarbij. Miserati. Hier krijg ik smeeltjes en vuil verzoekjes. Met of ik met kan stappen en of ik dan geen lap heb. Met zijn motor weten tot ik Karel schijnen tiet heb. Moet op de mensen letten en heel veel internet heb. Maar eigenlijk ben ik hier geren in de stad. Tot nu toe heb ik geders heel veel plezier gehad. Luister nu eens eventjes naar mich, dich Miserati. Wil ze met mich uitgaan, zo voor even droed gaan. Luister nu eens eventjes naar mich, dich Miserati. Wil ze met mich dansen, chansen wie de Fransen. Dit is nu echt zo'n simpel. Toen ik zelf met 2 nummers boek van einde met een 10. Wir geben het leven een 10. Alleen al een dag voor haar zien. Dus is goed de tijd van leven. Als een goed geschenk gegeven. De vastelavond is nog bij de zang. Ik zou niet weten wie ze het nog zo nou mooi. Nu loer een geluksvogel voorzien. En dan vergeven weer het leven een 10. De Spatzel hebben een CD klaar. Elke zaterdag heb ik weer zin. Ja, ja, ja. En komt de stemming er zeker in. Ja, ja, ja. Ja, zaterdag ben ik weer vrij. Kom, ga maar mee met mij. Dan gaan we los op het gehos. En gaan we door tot 's morgens vroeg. Het is weer even tijd voor wat gezelligheid. Marleen Mos is naar de aptiek. Wandetje met en het geeft, kijk eens wat ik met dich deed. Nee, nu komt mij lekker vet en doe het nou hoe het zit. Wandetje met en het geeft, dit is hoe het nou besteedt. Als de avond is het show en dat zit mij in het bloed. Onze dokter heel zijn spreekhoer en hij keek mij aan. Hij vroeg mij, zeg, hoe zit bij dich de pijn?
Ik zag, ik voel me kriebelig, maar weet het niet. Maar dit heeft hij nog niet gezien. De zuster prikte mich bloot en keek verbaasd. Corinne Sommer, je hebt maar door. Der Abendhimmel gestern Nacht hat mich nicht mal berührt. Sonst hab ich als mal dran gedacht, wie der Mond die Nacht verführt. Ich lag allein in meinem Bett, hab nur von dir geträumt. Geschlafen hab ich wieder nicht, ich hab die Sterne angeheult. Es fallen Sterne vom Himmel, wenn du nicht bei De koron heet geluk of Vaartspijn. Nun meine Frau getanzt. En dit war wat ik zag. Das Schwein hab ich noch nicht gehabt. De Schweinerin, de Schweinerin. Die is niet goed te trekken. Schweinerin, de Schweinerin. En als ik die te pakken kreeg, dan zal ze mij rekenen. Sie soll scherven, scherven, scherven wie een wijken. Dat Schwein hab ich noch nicht gehabt. De Schweinerin, de Schweinerin. De Letse Schaar en DJ Leopold hebben zich samengegroeid. Den Horror diesen Tour, und damit bin ich froh. Die Wohle sind am Jeck von mich, doch ist nichts an zu tun. Es ist mich ganze Jahr, dass sie sich um mich hauen. Die Welle in der Ruhe, und sicher in der Blaue. Ich bin doch Louis mit Ohren, doch kenn ich mich so gut bis zu geboren. Ich bin doch Louis mit Ohren, und wer das nicht gefällt, der hat ein Nichts verloren. Ich bin doch Erik Gelen neem ik allemaal met. Kom met niet met, voetbal wereldstar. Vertelt me het wet, eigen veer in taal. Laat John, doe maar met, laat John. Dans wer dan blieft niet stil. Laat John, doe maar met, laat John. Dat het hij is gedaan. Jerome Gillissen, jetzt für de muziek. Van dit melodieke kan ik nog ganz goed wiederholen. Een Pilske, hey, op reeds gewien, ja, ik ga aan de rol. Ik kijk naar voren en ik kijk opzij, ja, iedereen het met. Liefde voor muziek is wie dat het. Lach en leef, dat is toch hoe ik zoveel geef. Vanaf, vandaag. Leg mich nix meer op de maag. Lola Lee, lekker, lekker, beer, beer, beer. Het Bier, dat schmeckt so lecker. Het Bier, dat schmeckt nur mir. Ich hang sie alle Plecken. Ich sehe mir alles drin. Sie kennet mich gerne. Een beetje gekkelach. Wie schön ist doch het leven. Met een stukje in de kraag. Matt Haken is in protest met de vlam van Maastricht. Weken lees naar zwanen van eeuwigheid tot aan. Vaste loven, let mij op, dan is weer alles even opgezocht. Leeflui, je moet maar denken, oude gies die maar gaat stinken. Zeg maar niks, nu zeg maar zo. This hands kies op onderdoe. Monsieur Maurice liet de glazen weer klinken. Laat het feest beginnen. Ik ben ganz goed te zinnen. De vaste loven der een edelgoed. Dat zij lust op in het brood. Kom, laat die glazen klinken. Samen nu in het drinken.
Nick Gillissen heet gaat met een lolly. Dansen en springen en klappen en zingen, de dans met je veel allemaal. Op de lolly! Wat vallen van het leven, begonnen mee en geven. Om tot te krijgen, lijn, veven en kullen aan. Ja, we vallen van het leven, begonnen mee en geven. Om tot te krijgen, lijn, veven en kullen aan. Ja, super! Roger Borgman dreumt over donkere ogen. Zie met die donkere ogen, kom en verleid me. Mijn hart dat klopt voor dich en dat liet me zweven. Zie met die donkere ogen, blijf altijd bij me. Niet voor een nacht, maar wel voor mijn hele leven. Roger Peters heet volgens Migraging met zijn kas. De kast doet de Kasper bij vaste lovingspas. Op en neer, heen en weer, tovert hij dat alweer. Gisteren met, ben ik langer voor mijn vet. Samen met iedereen voor vaste loven fijn. Sinds staan er heksen terug aan Eder, komt en zij. Kom, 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 kom nu toch eens heen. En maak mich nog eens blij. Kom, pak mich toch eens vast. Dan maakt ver samen Spaß. Ach, Paul Welo was weer goed aan de gang. Kerkers werd gesprochen, je moet je kaltjes aan. Dit lang gepriet, maar goed en jut is af voor nieuwe dag. We zijn op in Molder, kuttel op de stoel en stoor. Dat kan alleen maar zo bij Jose Kerrig hoor. De jewe toesje schrijven, dat vingen weer normaal. Het vele van de zachtigheid, dat is zo strammejaal. Dat is jut, dat is prima, dat is klaar. Die klassen schijnen de rijen lood. Links, rechts, vuur en druk en dan kom voor door de knieën. Die nieuwe Realoud, geen vuur op achterhoed. Links, rechts, vuur en druk en dan kom voor door de knieën. Volkomen wel niet verroet, maar dat maakt dus niks goed. Gezellig op een feestje met veel muziek en beer. Dan kan het toch niet anders, de leugel op en neer. En feest van de peers is wies met tijd voor gezelligheid. Dat wordt weer een schöne dag. Jo, jo, jo. Tot alles kan en tot alles mag. Jo, jo, jo. Het weekend komt weer 3 dagen lang. Weer lekker is het gang. Dan komt weer los op het gehos. Dan komt weer bovenop morgens terug. Het is nu gedomme tijd. Fiorenza. De melodieke en dat klinkt toch ganz uniek. Als je met mij wil dansen, ja dat vind ik toch wel chic. Het ballen liedje is niet lastig om te doen. En de tekst die kind zou ook gemakkelijk verstaan. Doe eens lekker mee, al is het voor de lol. Dan gaan we met z'n allen uit de bol. 3 maanden. Het is vermoedig miljoen, de winkel jij al vroeg. Maar vandaag werden we ook niet moe. We gaan met z'n allen naar de optochthal en halen dan de wagen van de stal. Want Veer, jij bent richtig gas. Ja Veer, jij bent richtig gas. Lekker op stap met geen bier in het glas. Want Veer, jij bent richtig gas. Vol trein. Veer komt feesten. Het wordt niet gaan slecht. Mijn beurs is leeg, dus nu heb ik pech. Ik heb veel gedronken, het is mijn eigen schuld. Het spreekwoord dat zet mij, hey dikke bult. Ik ben verkocht aan de spas en plezier. Fabrizio.
rein. Chili con carne. Cipollini, pepperoni, pepperoni, ach dat zit zo fijn. Chili con carne. Basta met die pasta, kan niet eens meer aan de loeren. Pizza en spaghetti kunnen goed met boeren. Ik heb niet gaat opgeschept wat morgen langs mijn bieberflip dat is. Chili con carne. Monique en Jean. Kom gaan ze leven, ja dan gaan niet zweven. Hier is Zuid-Amerikaanse muziek. Rumba, polka, cha-cha, bij mijn pad de lambada. Met z'n liedje vult ze die griet. Huur ik weer de kleintje van de samba. Dan is het just of het zulke getjenen. Joie de vivre. Wie zonder Rüts, met hart en ziel, dag in dag komt sie vol. De dolle Dries, op de merken bij het stad. Meneer Bakken. Ik wil niet gaan werken, dus maak ik heb muziek. Schrijf een simpel liedje voor een goed publiek. Je niks van om te lezen, maar covers die zijn fijn. Laat me dik vertellen van coupletje en refrein. Luister en noteer, 1, 2, 3, 4. Oh yeah, oh. Oh yeah, oh. Alleen Rutten. Hey du wervelwind, trekst du weer ins vreemd. Levensheld ik wie, maar de tijd vlucht toch erbij. Hey du wervelwind, levensgretig wie een kind. Maar het is een fijne maakt niet goed. Of ze rent, of ze stijgt, of ze kunst, of ze geist, wat ze leuk, wat ze deist. Met de belt niet sneller drijft. Shaking DJ's. Ieder seizoen stond weer in de startblok. Dan geeft het weer aan de met geen gasdruk. Altijd onderweg zet het weer maar kijkt. Iets dat wel goed, als hij doet binnen en uit. Die zeggen laat weer moeten weeën. Die dragen nog dezelfde kleren. Sifo. Vasteloven, dat zit vast niet vasteloven. Denk het mijn geit zo weer, kun me weer geeft. Jo vasteloven, dat zit vast niet vasteloven. Dan mag ze samen, alleenlijk niet dat leeft. Met muziek en goede zin, tekstjes, wagens en gekuur. Mag ze samen vasteloven, en dan deed ze het ook vuur. Deze maand. Mali van Zichon. Erappel. Nick Gillissen. Jan van Rooij. La Bambaron. W3 Christel. Angelique Penders. Big Benny. Erik Gele. Norbert. Dorry Roubaix. En Jackie Porcher. Allemaal provinciaal was. En ook iedereen bedankt voor de berichtjes de afgelopen 11 van de debat. Lang zal je leven, lang zal je leven, lang zal je leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Dus neukjes, muziekjes, filmpjes op checken alsjeblieft. Als promo is voicemailtje of gewoon een te laten huren. Je schikt het naar paparazzo@gmail.com en het wordt verwerkt in het journaaltje. Op naar 2014, op naar januari. Volg me ook via Twitter en Facebook.